Welkom bij weer een nieuwe tutorial van StudioNews.nl. Eerder lieten wij zien hoe je door middel van white noise een uplifter kan maken. Vandaag ga ik laten zien hoe je dat met een blokgolf in Silent One kan doen. Allereerst maak ik een software-instrument aan waar mijn Silent One in geopend wordt. Op dit spoor zet ik een lege MIDI-region met de C3-noot van 16 tellen. Vervolgens open ik de Silent One plugin. In Silent One open ik een lege preset door op menu in het preset te klikken. In de lege preset zet ik beide retriggers uit. Ik kies een blokgolf voor allebei de oscillators en zet de voices allebei op 8. Vervolgens zet ik het octaaf van beide oscillators op plus 2. Dit klinkt eigenlijk nog nergens naar, en om die uplifting sound te krijgen, gaan we een low pass filter toevoegen. Vervolgens gaan we de cutoff van deze filter moduleren. Ik draai de gain helemaal open en de rate ongeveer op 1/32. Zoals je hoort, golft het geluid nu een beetje. Dat is niet het effect dat we willen, dus ik zet de waveform op blokgolf. Voor deze bekende uplifter willen we dat het geluid lager begint en automatisch omhoog pitcht. Dit doen we door een pitch envelope toe te voegen. Ik draai de pitch een klein beetje naar beneden en zet de decay vrijwel helemaal open. Speel nu wat met de cutoff knop tot het geluid naar jouw smaak klinkt. Om in het begin automatisch het filter langzaam open en dicht te laten gaan en naarmate het geluid voordat steeds sneller, gaan we Automation toevoegen. Dit doe je door bovenaan op de knop Automation te klikken of op de A op je toetsenbord te drukken. Ik kies hier voor Latch, zodat ik zelf aan de knop kan draaien in Silent One. Vervolgens open ik Silent One weer en zet ik de rate van de modulatie op de jouw gewenste beginwaarde. Dan speel ik het geluid af en draai ik tegelijkertijd aan de rate knop. Doe dit totdat jij het gewenste geluid hebt. Vergeet niet om de automation modus weer op read te zetten. Nu weet je hoe je op deze manier een uplifter kan maken. Ga zelf eens aan de slag met alle functies die ik net heb gegeven. Vervolgens kun je effecten toevoegen zoals een equalizer, delay of reverb om tot het gewenste geluid te komen. Succes en tot de volgende tutorial.